Wij gaan de allerbeste traditionele eetplekken van Brussel zoeken. 10 landen, 10 verschillende restaurants. Ik heb weken research gedaan om de allerbeste hidden gems te zoeken. En Arno is overgevlogen uit Portugal om deze met mij te komen proeven. Gaan onze magen het halen? Time will tell. Welcome to PX Hell. Hier waant u echt op reis. Ja, neem. Ik versta niet hoe dat mogelijk is. Ladies and gentlemen, subscribe to Olga. Arno, jij komt juist van het vliegveld. En om de aflevering perfect te beginnen, heb ik daar een geweldige plek voor. Pastelaria Garcia in Elsene. Authentieke pastéis de nata. Het is mijn go-to ontbijtje thuis in Portugal. Als dat goed gemaakt is, is dat het beste dat je kunt hebben. We're about to find out. Voilà. In 1990 startte Manuel zijn bakkerij in Elsene. Intussen staat de tweede generatie mee in de zaak en bakken ze dagelijks honderden pastéis. Allemaal met de hand. 34 jaar ambacht en expertise vervat in een Portugees eetbaar meesterwerk. Verser ga je ze nergens kunnen vinden. Si tu regardes bien, il n'y a pas une pareille. On dirait que chacune c'est une pièce unique. Mais c'est vrai. Ça va chanter. La crème de la crème. Kraakvers uit de oven gaan ze rechtstreeks naar de cafetaria. Bon appetit. Bon appetit. Oh. Nog lekker lauw. Het is zoals de beste dat je in Portugal kunt vinden. Voor mij persoonlijk de allerbeste snack dat je bij een koffie kunt drinken. Vergeet een croissant, een boterkoek. Deze echt crème de la crème. Deze is lekkerder dan wat ik in Portugal vind. Dan ga je wel een keer aan de deuren van je bakker mogen trekken. Als we deze niveau gaan blijven aanhouden, dan ga ik uiteindelijk terug naar Brussel moeten komen verhuizen. Het eerste land was alvast delicious. Pastelletje en wat cafeïne binnen. Favo ontbijtje. Om onze viral Turkish episode in Istanbul te honoren, gaan we het Anatolische Turkse cuisine proeven in Sint-Joost de Noode. Een klein familierestaurant waar moeder des huizes Fadime om 4 uur opstaat om al haar gerechten vers te bereiden. I run to the Turkish restaurant. Yes. En we gaan aanvallen. We hebben een linzensoep, baby okra soep, dolma met bulgur en rundvlees, een stoofpotje van lam genaamd kuzu güveç, keuzelen met spinazie en kaas en natuurlijk mante, rundsdumplings in yoghurt met look en chili. Ah, is er boek op. Lekker al dente ook nog. Dat sausje met yoghurt, dat is zo geniaal. En dat is dezelfde yoghurt dat ze gebruiken voor in een ayran. Dat is het lam in tomatensaus in de oven. Het voelt super zacht aan. Wauw, zo juicy. Wow, yo. Daar valt echt van achterover. Dat is echt het lam gods. Turkse boef is mijn lievelingsboef van de wereld, wijs ik. Die smaken zijn absolute wereldklasse. Ik vind het zo goed dat ik dat thuis wil maken. We hebben hier nog een dessertje gekregen, genaamd süt helvası. Iets dat je niet in België kunt vinden. Een koppel uit Bursa in Turkije is hier langsgekomen en heeft dat aan de eigenares geleerd hoe dat ze dat moet maken. En we hebben de honor om ervan te proeven. Zo. Dus brother, take away Wauw. or eat here. Lekker. Lekker. Iets weg van een crème brûlée met een vanillepapje. Heel intense smaken, maar je voelt dat het ook kei licht is. Ja, maar anderzijds zou ik hier echt een kilo van kunnen eten. S'avonds voor de televisie. Maar je voelt daar een kilo van eten, omdat je voelt dat het niet te verteren gaat zijn. Ja, nee. Zoals verwacht, deze is een topplek. Zieke ambacht, zieke authentieke recepten, perfecte bereiding. 10 op 10. Dus kom naar hier, Jurk Chadiri in Sint-Joost de Noode. Van Turkije reizen we naar het land van mariachi en tacos. Het Mexico van Saint-Gilles. Tacos al pastor, al amore of tinga. Enchiladas in groene saus. Speciale Mexicaanse biertjes, chilaquiles. Noem maar op. En dat allemaal bij Los Agaves in Saint-Gilles. Salut. Opa Bakkers, Ándale, güey. op de kijkertjes. Salut. Deze is een chelada. Gewone pinken met wat limoensap als bodem en dan een bar, een randje van zout. 3 stappen verder is de michelada.
dat een bodempje heeft van salsa inglesa, Worcestershire saus. Met nog wat andere ingrediënten erbij. Met dan een boor, een randje van chile. Met nog een ander geheim receptje. Daar staat het ze. Daar staat ze begot. En dan is het tijd om van de pastoor een keer te proeven. Doe daar nog wat cilantro bij. Dat is echt van het beste. Enchiladas, enchanté. In groene saus. Oh, lekker spicy. Smaakvol, fresh. Dank u wel. Dank u wel. Zeggen voor de kijkers? Zo mondig. De Mexican food is altijd zo ziek, fris. Overload aan koriander, limoen. Hier heb je waarschijnlijk nog nooit van gehoord. Guacamole. Guacamole. En bij de chilaquiles gaan we voor de rode saus. Red sauce. Ja, dan nog. Bon. Na zo'n maaltijd is het tijd voor een digestiefje. En we gaan niet voor tequila, maar voor mezcal. Maar wat is nu juist het verschil? Le tequila c'est industrial, le mezcal c'est artesanal. En speciaal zout met gedroogde springkanen of worm, voor die extra kick. Springkaan en rups. Ja, larven denk ik eigenlijk. Original Mexican style. Maar dat zout, dat speciaal. We hebben geweldig gegeten, maar met Zuid-Amerika zijn we nog niet klaar. From Mexico to Peru, ceviche time. Subscribe! Buenazo! Ceviche is een typisch Peruviaans gerecht van rauwe verse vis, gemarineerd in citrus, zout, chilipeper en rauwe ui. Het zuur van de citrus zorgt voor garing van de vis. Een heerlijke mix van fraîcheur, pit, zuur en zout. Perfect voor zwoele zomerdagen. Pisco sour, classic. En pisco maracuja, pisco passion fruit. Passion. Opa bakjes. We gaan hier direct een keer. Ik ben benieuwd hoe pikant dat die peperlas zijn. Fresh. De peper dat noemen ze ají. En ají is in het Hebreeuws brother, hermano. In het Arabisch ook. Serieus? Achi. We zijn allemaal broeders. World peace. Pikant pepertjes, hè? Maar wel lekker. Me gusta. Kei goeie ceviche. Delicious. Toen ik op mijn 18 in Panama woonde, was dat ook ceviche met een go-to dish als ik een kater had. Lean protein, power food, maar super licht. En daar een ijskoud biertje of een cocktail bij. Directe hangover fix. Alcoholic life. Deze aflevering wordt gesponsord door King Slice Pizza. Belgische premium pizzaketen uit de grond gestampt door de familie Aberkane. 6 locaties over de provincies Antwerpen en Oost-Vlaanderen. Ze maken naast de classics ook out-of-the-box creaties, zoals de Hattrick pizza of de rucola. Ze zijn enorm sociaal geëngageerd, dus weet dat als je bij Kingslice bestelt, je centen echt een verschil maken in de community. Met de code HONGER krijg jij 10% korting op je volgende bestelling in de Kingslice app of op hun website. HONGER voor 10% korting. En nu terug naar Brussel. We zitten in de helft van de reis en het zou geen wereldreis zijn zonder een bezoek aan Motherland Afrika. De Nigeriaanse muziekindustrie heeft de wereld veroverd, maar het eten is bij ons nog relatief onbekend. Deze is naar het schijnt echt een verborgen parel met geweldig lekker eten. We hebben hier al afgesproken met de lokale legende. This is the President General. President General of the Igbo people Igbo community. in Belgium. And PG, next to you we have a very special woman. Are you serious? Our mama here in Belgium is a wine. When you eat our food, you know it's mama's food. That's correct. That's real African cuisine. En Mama's Food wordt al jaar en dag door topspelers als Victor Boniface gesmaakt. Ladies and gentlemen, subscribe to Hunger. We hebben jollof rice met kip, plantain en bonen, egusi en een stoofpotje van waterblad met vis. En natuurlijk fufu. De ontvangst was al hartelijk. Ik ga aanvallen bij de jollof rice. Uniek. Ik ga die fufu hier een keer aansnijden. Is it very spicy, the jollof? No, not much. A lot of flavor.
First experience with fufu. Yeah. Power. Nigerian cuisine. It's a bomba. Afro gastronomy. It's atomic bomb of flavor. Yes, Afro gastronomy. Yes. Power food. Igbo power. Wow. Hier waant u echt op reis. Ver weg van huis. Wilt je die authentieke Naija food? Kom gewoon naar hier. Heivaartstraat, Anderlecht. The place to be. So goodbye. Nice having you guys around. Best wishes and may God bless you all. High five for restaurant number 5. Oké, Nigeria hebben we gehad. We blijven nog even op het continent. Want we gaan naar de birthplace of civilization. Ethiopië. Rastafari. En daarvoor gaan we naar Habesha, gelegen binnen de Vijvel. Ze zijn afkomstig uit de noordelijke Tigray-regio, tegen de grens met Eritreë. Injera wordt bij elk gerecht gegeten. Het is een zuurdese pannenkoek gemaakt van tefbloem. Een hele plateau wordt messop genoemd. En bij ons ligt er van alles op. Dorowat, ui, berberkruiden en kip. Gomen, spinazie. Karat facelia, boontjes met ui en erwten, gaslight tips, runs gehakt met geklaarde boter en mitmita-kruiden. Kitfo, de Ethiopische runstartaar. Javet tips, gebakken lam. In Ethiopië is het de gewoonte om de gast eerst een hapje te voederen uit respect en affectie. Dit heet gursha. Kijk, tof. Ik ga een keer van de kitfo proeven. Ze. Ik ga je van de kitpo laten proeven. Allee, dat is wel. Come on, raw meat for raw dogs. Sharing is caring. Kei smaakvol. Het zijn wel flavor bombs, hè? Wauw, yo gast. Zoals je ziet, er zit veel vlees in de Ethiopische keuken, maar ook vegan stuff en vegetarian stuff. Herbalicious. Herbalicious. Om die smaakexplosies door te spoelen, drinken we een tesh, een huisgemaakte honingwijn geserveerd in een berele. Precies een toverdrank. In Ethiopië is koffie geen commodity, maar een experience. De hele ceremonie hoort erbij. Het roosteren van de bonen, de aroma's, de vibes. En dat proef je. Vraag niet hoe het kan, Drink ervan. maar geniet ervan. Wel lekker. Heel zacht. Kaffe blaffen. Ethiopië, origins of coffee. Haile Selassie I, Ja Rastafari. Wajo, Afrika. Wat een ervaring. Ik ben benieuwd waar je mij nu naartoe gaat meepakken. Ah, wel, we gaan naar Azië. Japan. Niet voor sushi, maar voor yakitori. Op Japans houtskool wordt er vis, vlees en groente gegrild. Traditioneel Japans met een mediterraanse gastronomische toets. Uitbater Benjamin introduceert ons tot de sake-selectie van het huis. So here's the yokotoko. It's a junmai sake, which means the rice is polished to a certain degree. Okay, so it makes a very pure sake. And this one is really known to be pretty dry. Tijd om te proeven en doen alsof we er iets van kennen. Wow, this is a revelation for me. So yeah, Clear. yeah, it's super clear, and it's not the image of sake, so it's not super strong. This one is one of our best sellers, so it's super low in alcohol. It's 7% alcohol. It's a yuzu sake, so it's a sake with a bit of yuzu and a small pinch of salt. You can drink it for breakfast. This one, yeah, it's like a limoncello without the sweetness. Dangerously good, man. It's dangerously expensive also. We zijn inmiddels, zoals de kolen, lekker aangestoken en het is tijd om iets te eten. Kippenhartjes worden tussen het grillen door in de tarre gedopt. Geserveerd met een toem loopsaus. Kippenhartjes, ook mijn persoonlijke favoriet. Deze is een beetje high-endere style. They're very nice. Texture is perfect. Herbs on top. So here you have the lotte, so it's monkfish. On top you have a sauce in French called beurre blanc. So it's a white butter, a bit lemony. You have some scallops in it, you have some trout roe. And then on top we put some mustard sprouts.
Just like yours. Look 5-7 different. So here it's called negima, so it's the upper part of the chicken thigh. Slowly cooked, so you're gonna have a crispy outside and a very tender in the inside. You have a bit of young scallions, bio lemon, calamansi sauce. So calamansi is a fruit, it's a hybrid between a kind of like mandarin and lemon. Nee. Nou, wow, dat is zoveel smaak. Dat is echt belachelijk goed. Ik versta niet hoe dat mogelijk is. Met een stuk in ons kloten steken we de Japanse zee over naar Korea. Fermentation rules the nation. That's why we are at Iyagi, Koreaanse takeaway. Dus we komen weer even een bakje kimchi scoren om onze gut microbiome bij te spijzen. Wow, zieke noob. Is het pikant? Niet te pikant. Je voelt dat dat een dikke bom is van vezels. Nice, kei juicy. Wat is dat eigenlijk? Is dat kool? Ja, napa cabbage, Chinese kool. Chinese kool. Natuurlijk. En daar zitten meestal ook wortelen in, daikon, gember, rijstbloem, shrimp paste soms, ik weet niet wat dat er in deze zit. En vooral dan Korean pepper flakes, gochugaru. En dat maakt het spicy. Weet jij dat toch allemaal? Hoe weet je dat toch aan? Zeg eens, je leeft daar lang van? Je leeft daar lang van. 8 landen gehad, nog 2 te gaan. En de laatste broodjes, die wegen het zwaarst. Next op. Ik weet niet aan welk land dat ik hem moet toeschrijven, maar het is gewoon te goed om het niet te doen. De Rambo Burger, Smash Burger. Ze hebben al 3 locaties in BX. Het is voor mij de beste hamburger dat ik ooit gegeten heb. Dig in. Dat zijn zware woorden. Ik geloof er niks van. Ik ga eens proeven. Wow. Instant addiction. Oh, en ik vind je agurk ook zo bij. Voor iedereen dat zijn agurk niet graag eet, geef hem bij mij. Dat is het beste hamburgerbootje dat ik ooit geproefd heb. Dat is op basis van aardappel, hè? Ja man. Ja, en ook lekker romantisch aan de kerk van Sint Bonifaas. Ja, dat is gewoon helemaal mooi. En dan is het ook gewoon klaar. Is het ook gewoon klaar, weet je? Nou, we moeten nog 1 keer een absolute knaller hebben. Om deze show af te ronden. Zo. Wat denk je van Italië? In Italië zijn de meeste pizzeria's. Van meesters van de burger naar meesters van de pizza. La Piola Pizza staat momenteel op de 19e plaats van de beste pizzeria's van Europa. Een letterlijke wereldtopper om onze culinaire wereldreis mee af te sluiten. Arno, je ziet, we zijn hier niet alleen. En dat heeft een reden. Niks met voetbal te maken, maar we staan bij een van de beste pizzeria's van de wereld. Buiten Italië gerekend. Dus we gaan de show echt op een high note afsluiten met een fucking goede Napolitaanse pizza. De Tropiana. Aubergine, stracciatella en ook een stukje vleespaardig. En een sausiskaan. En een sausiskaan. Opvouwen. Take it in. Raiopa. Is het nice? We zijn toch echt verwend in België. Het zal wel zijn. Best als world cuisine. Dat proefde direct. Goed, Japan. Laatste bezoekje. Nu kunnen we al volop eten. Bellissimo. Deze is zo absurd goed. Ik vraag me af hoe dat zou zijn om zo'n Napolitaanse pizza in Napoli te proeven. Het is maar 1 manier om daarachter te komen. Oh. Abonneren aan Legendaris.